Vanochtend is gestart met de laatste fase van de nieuwbouw bij het station, het nieuwe stationsplein. RTV Arnhem was daarbij aanwezig en sprak met wethouder Gerry Elfrink en Bas Goverde, projectleider van de BAM Wegen. Meneer Elfrink, vandaag officiële start zijn voor het bouwen van het stationplein. Wat gebeurt er allemaal? We hebben natuurlijk een bussenplein, dat kent iedereen, boven de parkeergarage. Daar moeten nu alle streek- en stadsbussen vandaan komen. Straks met het nieuwe trolleybussenplein, wat over een klein jaar gereed zal zijn, kan iedereen weer veel prettiger overstappen van bus op bus. Of van trein op bus of van fiets op bus, hoe je hier ook terechtkomt. Dat is wel heel erg belangrijk, want het is wel heel lang behelpen geweest met het huidige bussenplein. Dus daar gaan we enorm op vooruit. En de rest van de werkzaamheden gaat over de openbare ruimte. Gebied voor fietsers en voetgangers. De verbinding tussen het stationsgebied en de binnenstad is heel belangrijk. Dat wordt nu ook netjes in orde gemaakt, zodat iedereen op een logische manier zijn weg kan vinden. Het oude station was te klein, maar het kleine bussenplein. Daarvoor in de plaats komt nu een nieuwe OV-terminal met ook een nieuw trolleybussenplein. Ja, doordat dat allemaal veel beter wordt voor de reiziger hier op Arnhem Centraal. Arnhem Centraal is de belangrijkste openbaar voerknooppunt van Oost-Nederland. Is ook de plek waar heel veel gebeurt. Hoe zit het budgetair? Blijft men deze hele operatie binnen budget? Ja, dat is ook een belangrijke doelstelling die ik bij mijn aantreden heb meegegeven. We hebben een bepaald budget. Daar is in het verleden door mijn voorgangers al heel veel geld bij gedaan. Dat is ook een keer genoeg, zeker in deze tijden van crisis. En dan gaan we op zoek naar oplossingen hoe we met het geld wat er is toch de zaak voor elkaar kunnen krijgen. Vandaag officiële start van het stationsplein. Wat gebeurt hier allemaal de komende tijd? Wij gaan de komende tijd gaan we het trolleybussenplein aanleggen. En dat doen we terwijl dat de bouw in volle gang is. Dus het station wordt gebouwd door de bouwers. En wij gaan de infra aanbrengen en het hele stationsplein inrichten. Zodat dadelijk als het station klaar is, dat ook de trolleybussen het plein op kunnen rijden. Dat het op hetzelfde moment gereed is. Wat hebben we net allemaal gezien? We zagen een wethouder en twee andere heren die waren iets aan het doen, hè? Ja, we hebben de eerste schuimbeton gestort vandaag. Het betondek heeft een bepaalde druklast, kan die hebben. Dus we moeten met schuimbeton, dat is een lichte betonvorm, moeten we het brugdek gaan uitvullen. En dat hebben we nu gedaan. Kabels en leidingen liggen daaronder. En dat schuimbeton dat vormt dadelijk de fundering voor de verharding. Hoe lang duurt deze operatie nu nog? Nou, we zijn nog zeker ruim een jaar bezig, dus volgend jaar september hopen we gereed te zijn. Dus het inrichting van het plein komt dan nog, dus het aanleggen van lijnen. Er komen twee pleinen, heb ik begrepen. Er komt hier een inrichting van het plein en we gaan ook nog achter het station naar boven toe, naar het kantoorcomplex. Maar het wordt allemaal gefaseerd gedaan, heb ik begrepen. Ja, we doen het gefaseerd, zodat voetgangers, fietsers en de bussen en de treinen onbeperkt doorgang hebben. En dat maakt het zo specifiek hier. Iedereen moet veilig naar het station kunnen en weer van het station af kunnen. Terwijl dat de operatie in volle gang is. Wanneer kunnen we de officiële opening verwachten? Dat nou alle hekken weg zijn, alles weg is. Wanneer kunnen we als Arnhemmers hierop rekenen? Ja, dat is eind volgend jaar. Dus in principe zijn wij september volgend jaar zo'n beetje klaar. En dan wordt er een moment bepaald dat het officieel allemaal geopend gaat worden.